verwelkom aan de vrijwilligers. Een aantal staan er hier. Over 5 minuten dan noemen we het geen textielatelier meer, maar dan heeft het een eigen naam gekregen. En die naam die hangt daar onder dat doek daar. En dat, dus we gaan de naam onthullen, maar we gaan ook het logo onthullen. Kijk, tadaa! Logo.